Kijk, voor hem was het echt een fabriek. Nu is het anders. Wij zien het als, meer als een museumstuk dat we laten zien van... Kijk, dit deden we hier vroeger en dit doen we nu nog. Ja. Als we aan erfgoed denken, denken we vaak aan oud en stoffig. Tradities, die mogen we niet veranderen. Terwijl soms juist het veranderen van een traditie of erfgoed kan zorgen voor het behoud ervan. Zorg dat ook wij, de nieuwe generatie, ons erfgoed wil doorgeven. In deze serie laten wij Brabantse jongeren aan het woord en horen we eens de andere kant van erfgoed. Niet het oude, stoffige, niet het vroeger, wel de herinnering. Maar dan de herinnering van nu. Wij zijn Britt en Lynn en wij zijn benieuwd naar al deze mooie verhalen van nu. In deze aflevering maken we kennis met de jongste telg van een generatie molenaars, Michael. De Max Verstappen van de molens. Want een molen hebben is een dure hobby. En om die hobby te behouden doet hij het toch net even anders dan zijn opa. Goedemorgen. Goedemorgen. Heren. Hey, hallo. Michael. Oh, Job. Wie is nou Job en wie is nou Michael? Ik ben Michael. Ah, en okay. Wie is de molenaar of zijn jullie het allebei? Zijn we allebei. Hey, en okay. Jij komt helpen, Job? Ja, ik kom helpen. Oh, leuk. Als hobby? Ja, als hobby, ja. Oh, superleuk. Mogen wij komen kijken of gaan, zijn jullie hem aan het aanmaken nu? Of? Ja, we gaan draaien. Oké. Ik ben Malen, dus jullie kunnen binnenkomen. Oké, is goed. Top. Ooit waren er zo'n 300 van in Brabant. Van Gogh schilderde er 5 rond Eindhoven en Mondriaan ook 3 in Brabant. Het waren de duurzaamste fabrieken van vroeger. Die draaiden op wind- en waterkracht. We hebben het hier over molens. Wind- en watermolens. Ze maalden graan voor brood en veevoer of tabak. En ze werden gebruikt voor het filteren van wol of het zagen van hout. Dagelijks draaiden deze gewiekste machines om het hele dorp van allerlei producten te voorzien. Totdat in de 19e eeuw stoommachines en echte fabrieken het overnamen. Die waren niet afhankelijk van de wind of van het water, maar die draaiden echt altijd op volle kracht. De molens werden overbodig en ze verdwenen langzaamaan in het Brabantse landschap. Net als het beroep molenaar. Maar gelukkig was daar monumentenzorg. Want die zorgde ervoor dat er nu nog zo'n 130 molens behouden zijn gebleven. En werd het beroep molenaar, samen met de opleiding ertoe, in 2017 zelfs werelderfgoed. Die stempel die is hard nodig, want er zijn op dit moment nog maar 4 molenaars in Brabant die er een beroep van kunnen maken. De rest die doet het als hobby. En natuurlijk om deze bijzondere fabrieken te behouden. Want zeg nou zelf, wie molens zegt, zegt Brabant. En wie Brabant zegt, zegt molens. Ja, want jij bent molenaar. Of ben je molenaar? Nee, ik ben nog geen molenaar. Ik ben wel bezig aan de opleiding voor vrijwillige molenaar. Mijn opa is al beroepsmolenaar geweest en die is in 2017 overleden. Helaas heeft het stokje niet doorgegeven aan iemand van zijn generatie. Het heeft 1 generatie overgeslagen en ik ben daarmee begonnen nu. Ook omdat mijn moeder hier weer het bedrijf beneden opgepakt heeft. En de molen moet in stand gehouden worden. En het is toch ergens gaan leven omdat ik vanaf kleins af aan bij mijn opa daarbij betrokken ben geweest. Ik en mijn broertje waren vaak bij opa en oma. Omdat er op ons gepast moest worden natuurlijk. En hier was voldoende activiteit. Als mijn opa aan het malen was, dan helpte ik hem mee door wat zakken open te kloppen en mee helpen opruimen. Opzeilen, afzeilen, dat soort dingen, ja. Ga jij dan nou de productie weer overnemen of hoe zit het? Nou ja, het is wel de bedoeling om weer meer activiteit erin te krijgen. We zijn nu weer met een groepje aan het opstarten. Een aantal oud-leerlingen van mijn opa zijn nog hier. En daar leer ik het nu dus van. Dus indirect heb ik nog wel de dingen die ik miste van opa die ik daar weer via te horen krijg. Maar we proberen wel de productie nu weer op te zetten en weer een aantal bakkerijen erbij te vinden, ja. Als je het puur zou doen als hobby, dus als je zegt ja, ik heb de passie, ik wil dit als hobby gaan uitoefenen, ik ga mijn eigen molen opstarten. Om daar op een zaterdagmiddag naartoe te gaan, dat is alleen maar voor de rijkere weggelegd om het zo maar te zeggen. Het is niet te onderhouden als je puur wat kennis hebt van timmerwerken en dat je een zakcentje extra hebt. Nee, dat gaat niet. Je zult er echt iets bij moeten doen om te zorgen dat de bedrijvigheid bij zit, dat er echt euro's komen, want het is een duur hobby. Zijn er veel molenaressen? Nee, die zijn er niet veel. Ik heb toevallig ook mijn instructrice, ik ga dat toch even vernoemen, Anja de Brouwer. Anja die is mijn instructrice op dit moment. En er zijn maar heel weinig vrouwen eigenlijk. Zij is een van de weinigen, denk ik, samen. Christa ken ik en voor de rest ken ik ze niet. Dus maar 2 vrouwelijke molenaars. Zover ik kan, ja. Zover ik ken, ja.
hoe doe jij het dan anders? Want dit is een andere manier. Kijk, voor hem was het echt een fabriek, zijn werkplek. Die moest zuiver zijn, dan moest hij werken en dan moesten andere mensen naar luisteren. Want het was zijn eigendom. Nu is het anders, wij zien het als, meer als een museumstuk dat we laten zien van kijk, dit deden we hier vroeger en dit doen we nu nog. Ja. Laatst moesten wij een kantelmechanisme hebben op het werk voor zware gietstukken, 750 kilo. En toen schoot me het principe van de steenkraan te binnen, omdat die molensteen die hierin zit natuurlijk ook zwaar zijn. Hoe we die kunnen kantelen in principe met één persoon. En die techniek hebben we gebruikt. Dus die hebben we gewoon één op één heb ik die naar onze leverancier doorgezet. En daar hebben we een ontwerp uit gekregen en die werkt op dit moment, ja. Dus het is gewoon een oude techniek die terugkomt. Nou, ik denk dat het belangrijk is, vooral voor Nederland, de molens zijn kenmerkend. Ze komen van heinde en verre om in Nederland molens te bekijken. Ik denk wel dat het een stukje bij de Nederlandse traditie hoort, wie wij zijn als Nederlanders. En ook om te laten zien dat wij vroeger ook niet stil zaten. Ik denk alleen het inkomstenmodel wat we dan hebben in de horeca, dat dat wel weer Brabants gerelateerd is. Hoezo dan? Nou ja, gewoon iedereen houdt toch van een gezellig borreltje in de zon buiten. Ja. Dus wij zijn gewoon oude zuipers. Ja, zoiets, daar komt het op neer.